Sterk deelnemersveld bij jubileumeditie van de Kustmarathon. Evenement van start met de Ladies Run. En verder in deze Zeeland nu. Staking bij voedingsmiddelenfabriek. En minder uitval onder PABO-studenten. Goedenavond. Zeeland staat dit weekend weer totaal op zijn kop door de Kustmarathon. In totaal, aan alle onderdelen samen, doen ruim 10.000 mensen mee. Hardlopers, wandelaars, mountainbikers. En bij het kloppend hart van de Kustmarathon, de finish, de Langstraat in Zoutelanden, daar staat Jan-Jaap Corré. Jan-Jaap, het is echt een bijzondere editie, hè? Het is zeker een bijzondere editie, de 20ste en dus jubileum en dus extra feestelijk deze Kustmarathon. Straks wordt bijvoorbeeld een nieuw logo onthuld. Ja, en al die deelnemers die laten zich ook weer zien, hè? Want je zei het al, meer dan 10.000 mensen lopen mee. Straks de Ladies Run, vanavond de Light Kustrun. Maar ook de Trailrun is vanavond, waaraan dit jaar ook de mannen mee mogen doen. 15 kilometer over onverhard terrein. Dus daarin laat de Kustmarathon ook zien dat het blijft vernieuwen. Morgen dan die wedstrijdmarathon en ook de mountainbikers en de kinderen die aan het lopen zijn. En zondag weer de wandelmarathon, waar nogmaals weer eens duizenden mensen in actie komen. Kortom, een feestweekend staat voor de deur. Jan-Jaap, ik kom zo bij je terug. Ja, het begon dus allemaal in 2003 hè, met die hardloopmarathon. Alleen die hardloopmarathon was het toen. We kijken terug met 2 Zeeuwse oud-winnaars die Kustmarathon kleur hebben gegeven. Het zijn 2 Kustmarathon-iconen. Sebastian Schletterer en Irma Heren. Ze hebben een band voor het leven. Trainingsmaatjes waren het. En ze weten hoe het is om als winnaar over de streep te komen. Ja, ontzettend bijzonder. Het was mijn eerste. Na 2004 gestopt met mijn topsportcarrière. Ook niet gedacht dat ik dan weer een marathon zou kunnen lopen. En dan is het weer fijn als je, zeker in mijn roots in Zeeland, deze wedstrijd kan doen. En dan ook nog mag winnen. Dus het was echt een heel mooie dag en een mooie overwinning. Voor de voormalig topatleet bleef het bij deze zege in 2008. Maar Schletterer won de Kustmarathon van 2004, 2008 en ook de stormeditie van 2009. Wel trots natuurlijk. Iedere keer is weer bijzonder. Iedere keer heeft het ook weer een ander verhaal. Athene was zijn laatste kans op Olympische Spelen en die haalde hij niet. Daarna bereidde hij zich voor op de Kustmarathon. En met maar een maand specifieke voorbereiding wordt Schletterer de eerste Zeeuwse winnaar van de Kustmarathon. En verrast daarmee iedereen. Je hebt altijd wel mensen aan de kant staan, bekenden, familie, vrienden. En als je dan ook kan winnen, ja, ben je toch wel een beetje een held van je eigen provincie. Dus dat doet toch wel wat met je. In 2013 lag zelfs de 4e titel binnen handbereik en was hij bijna recordhouder geworden. Toen was ik in mijn beste marathonvorm ooit. Maar ja, door een onbenullige fout ontglipte je. Ik heb er nog steeds nachtmerries over. Tijdens de carrière van Heren lag de focus op limiet, terwijl er bij de Kustmarathon juist geen snelle tijden worden neergezet. Hoe dan ook, dit jaar verschijnt ze weer aan de start. Want het is afzien, maar ook een euforie als je hier beneden in de Langstraat over de finish komt, dan dat maakt dat wat in je los. Ik blijf binnen mijn grenzen en ik wil vooral genieten. Dus we gaan het beleven. Ik kijk er erg naar uit. En ook Schletterer was, ondanks aanhoudend blessureleed na een hernia, al in voorbereiding van de jubileumeditie. Tot zijn heup hem opeens parten speelde. Fysiek doet het heel veel pijn, maar psychisch nog wel wat meer. Zeker omdat je toch wel een eentje op weg was en het ging alweer redelijk. Hopelijk volgend jaar dan. Het is een mooie uitdaging voor mezelf. Nog eventjes terug naar Jan-Jaap. Jan-Jaap, ja, morgen dus die wedstrijdmarathon. Op wie moeten we dan extra gaan letten? Nou, kijkend naar de prestaties uit het verleden, dan is er 1 grote favoriet. Dat is een in Spanje woonachtige Marokkaan. El Banouri heeft een persoonlijk record van 2 uur en 11 minuten. En ter vergelijking, dat is 35 minuten sneller dan de winnende tijd van vorig jaar hier bij de Kustmarathon. Al is de Kustmarathon natuurlijk wel een zware marathon. Ja, die winnaar van vorig jaar, Danny Huibrechtse uit Westkapelle, is er dit jaar ook weer bij. Maar hij zal zichzelf toch echt moeten overtreffen om weer een kans te maken om te kunnen winnen. Hij is wel in vorm en wil graag weer op het podium lopen. En er is er nog 1 man die veel genoemd wordt. Dat is Ricardo Sint-Nicolaas uit Oude Tongen. Een 37-jarige atleet met een PR van 2 uur 22. Hou hem morgen ook in de gaten.
Dan nog even naar de vrouwen. Ja, daar is de winnares van vorig jaar er niet bij. Dat was de Duitse Jana Kappenberg. En daarom is er misschien wel extra kans voor de Zeeuwse atleten. Ik denk aan Monique Verschuren uit Ierseke, die vorig jaar tweede was. En ook aan Annemiek van Koten uit Schuddebeurs. Zij was in 2021 tweede, is nu terug na een bevalling. En misschien kan zij morgen wel voor een verrassing gaan zorgen. Ja, Jaap Corré, dankjewel voor dit moment. In ieder geval, want we gaan jou heel veel zien dit weekend. Omroep Zeeland is er 3 dagen lang bij. We brengen dan al het nieuws op onze kanalen, radio, televisie. En natuurlijk via de app en de website. Morgenochtend, dan kan iedereen al vanaf 9 uur meekijken op televisie. Zo'n 100 werknemers van voedingsmiddelenproducent Cargill in Sas van Gent staken. Cargill biedt ruim 2% loonsverhoging, maar vakbond FNV wil 7%. Vannacht liep een ultimatum van de bond af. Cargill komt met zo'n lage loonbod dat onze leden dat onacceptabel vinden. En hebben besloten om te staken, zodat het druk opgevoerd wordt dat Cargill met een veel betere bod komt. De werknemers hebben zich als staker ingeschreven, maar de meesten zijn nog steeds aan het werk. Veiligheid gaat voor en een milieuschade willen we ook niet hebben. Dus vanuit die regels en afspraken moeten de lijnen op een hele goede manier afgebouwd worden, leeggemaakt worden. Wij denken dat uiteindelijk al die processen afgerond morgen de volledig plant stil ligt. Wat de stakers betreft ligt de bal nu bij Cargill. Totdat er iets van een opening is in die onderhandelingen en niet eerder. Het Openbaar Ministerie heeft een geldboete van €50.000 opgelegd aan het overslagbedrijf Access World Terminals in Nieuwdorp vanwege een dodelijk bedrijfsongeval, nu bijna 4 jaar geleden. Een 32-jarige werknemer raakte bekneld onder een container en overleed toen. Het Openbaar Ministerie verwijt het bedrijf het overtreden van de arbeidsomstandighedenwet. En nog even een reminder, het sluizencomplex in Terneuzen is vanaf vanavond dicht. Tot maandagochtend wordt er gewerkt aan de nieuwe wegen bij de nieuwe sluis. Het hele weekend moet het verkeer omrijden en ook het openbaar vervoer kan geen gebruik maken van het sluizencomplex. Een van de bekendste choreografen van Nederland, Rinus Sprong, repeteert momenteel in Terneuzen. Want daar gaat zondagmiddag de dansvoorstelling Land in Zee in première op het festival van Zeeuws-Vlaanderen. Het is hard werken op een van de laatste repetities voor de 10 leerlingen van de Zeeuws-Vlaamse balletscholen. Zij zijn na audities uitverkoren om mee te dansen in deze professionele productie. Danst dat een beetje met een snaveltje? Nou, het is best wel lastig ademen eigenlijk. Het is net hetzelfde als een mondkapje op eigenlijk. Wel bijzonder hè, met een professionele choreograaf te oefenen. Hoe anders is dat? Ja, het is wel een stuk meer verantwoording. En ja, het gaat allemaal wel wat sneller dan gewend. Ja, echt superleuk. Ik heb echt heel veel geleerd in een korte tijd. Ja, ik vind het echt heel leuk. Kijk, we noemen altijd amateurs. Dan denk je, maar amateurs komt eigenlijk van het woord amore. Dat zij houden van dans. En dat is zo geweldig, want wat we soms zien is dilettantisme. Dat het gewoon, maar deze danseressen, je ziet echt dat ze vinden het zo heerlijk om dit te doen. Echt heel erg cool. Want ja, Rinus is best wel een hele grote naam in de danswereld. En om dan met hem samen te mogen werken, dat is niet iets wat je zo elke dag doet eigenlijk. Dus ja, ik vind het heel gaaf. Zie me in een liedje zingt, vergeet ik alles wat ik wil, dan word ik stil. Het is een dansvoorstelling voor kinderen. Die gaat over een reis op zee. Het Zeeuws Orkest speelt live mee op het podium. Ja, het is een zegen om met zo'n orkest te mogen werken. Dat is echt heerlijk. De opleidingsschool Zuidwest, waar leraren en onderwijsassistenten worden opgeleid, werpt zijn vruchten af. Minder PABO-studenten stoppen tijdens de opleiding. En ook krijgen ze veel meer praktijkervaring. De opleidingsschool, gecertificeerd door de minister, is een samenwerking tussen de HZ, Scalda en basisscholen. Het raadsel luidt: het heeft 21 ogen, maar kan helemaal niks zien. Tim is een van de studenten aan de opleidingsschool Zuidwest. Hij zit in zijn 4e jaar van de opleiding en heeft al heel wat uurtjes voor de klas mogen staan. Als je vaker in de klas bent, heb je een betere band met de leerlingen. En je kunt vanaf daaruit kun je ook bouwen om meer les te gaan geven of om betere lessen ook te gaan geven. Als je meer lessen geeft, het is oefenen, het is leren. En als je meer bezig bent met de kinderen, heb je een betere band, waardoor het sneller en beter gaat. Dan wil ik graag de antwoorden van jullie zien. Kijk,
Een dobbelsteen. Ja, zeker heeft een dobbelsteen 21 ogen, maar kan niks zien. De opleidingsschool Zuidwest is een samenwerking tussen opleiders HZ voor de PABO en Scalda voor onderwijsassistenten. Bijna alle basisschoolbesturen doen eraan mee. En die samenwerking heeft de afgelopen 3 jaar al zijn vruchten afgeworpen. Omdat de opleiding en stage beter op elkaar zijn afgestemd. Niet dat in een boekje met opdrachten staat, je moet een aardrijkskunde en een geschiedenisles geven, terwijl eigenlijk net een blok natuurlessen aan de hand is. Ja, dat is natuurlijk lastig. Dus zo'n manier van samenwerken, dat heeft het zeker opgeleverd. En ik denk ook dat het voor studenten gewoon leuk is. En leuk is niet zozeer een doel, maar zeker wel een middel om die opleiding ook aantrekkelijk en interessant te maken. Dat je snel de praktijk in gaat. En dat je niet te veel met je neus in de boeken zit, maar dat je ook direct dingen die je op de PABO krijgt aangereikt tijdens lessen, dat je die meteen op school in praktijk kan brengen. Volgens mij is dat heel interessant voor studenten en maakt het dat ook interessant voor ons. Dat de erkenning van het ministerie er nu is, zorgt ervoor dat de opleidingsschool verzekerd is van subsidie van ruim 4 ton per jaar. We kregen al een subsidie de afgelopen 4 jaar als aspirantenopleidingsschool. En het bedrag blijft op zich hetzelfde. Alleen het is nu echt structureel geld. Dus we hoeven niet nog een keer de lat te halen. Dit is gewoon voor de komende jaren kunnen we hiervan uitgaan. De samenwerking met en voor de praktijk was ook bedoeld om het aantal vroegtijdige studieverlaters te verminderen. Als studenten uitvallen zien we ze nu soms iets eerder uitvallen. Dus dat ze vrij snel het idee hebben van, oh ja, maar als dit het is het toch niks voor mij. En dan gaan ze bijvoorbeeld een opleiding als pedagogiek doen. En verder is het wel lastig in te schatten of dit nu echt de rendementen verhoogt. Omdat we ook wel de coronalichting hebben gehad. Dus dat maakt het altijd wat lastig. Emily. Fiets en sleutel. Fiets en sleutel, dus een fietssleutel. Top. Nu Tim zijn laatste jaar ingaat, beseft hij hoeveel hij in de praktijk heeft geleerd. Je loopt meer mee en dat betekent dat je ook bij studiedagen aanwezig bent. Je bent er bij vergaderingen, dus je hebt een breder beeld van wat een leerkracht doet. Hier in de school word je als teamlid opgenomen en leer je ook van de naschoolse momenten met je mentor. En hij kan niet wachten tot hij het allemaal zelf mag doen. Ik vind het geweldig om met kinderen te werken, om ze uit te dagen, om ze mee te nemen in de wereld. En ze ook voor te bereiden op het voortgezet, op meer willen en meer kunnen. Dat vind ik heel erg leuk. En dat is iedere dag weer is dat leren. En ja, dat is geweldig. Ja, een heel aardige nazomerdag in Zeeland vandaag. Temperaturen net op of onder de 20 graden. En het blijft de komende dagen droog. De temperatuur gaat morgen duidelijk nog iets omhoog. Zondag dan weer rond de 20 graden. En tot zover deze Zeeland nu. Alle deelnemers aan de kustmarathon heel veel succes en alvast een fijne avond.